Goedendag. Afgelopen week was duidelijk een week voor de wind. We kunnen dat hier mooi zien. De opbrengst was meer dan wat gebruikelijk is voor deze tijd van het jaar. En daar stond tegenover dat de hoeveelheid zonne-energie echt wel tegenviel. Er was vaak veel bewolking, een veel lagere opbrengst. En deze week is dat niet veel anders. Opnieuw verwachten we een week waarbij de wind een prominente rol speelt. En de zonne-energie, ja, het wordt natuurlijk al steeds minder. De dagen worden steeds korter. Maar de opbrengst wordt nog eens minder, omdat we toch ook vaak veel bewolking verwachten. Laten we maar eens naar de weerkaart gaan kijken. En dan zien we dat we toch over het algemeen een westcirculatie hebben in onze omgeving. Dat levert over het algemeen ook flink wat wind op boven zee. En dat komt ook tot uiting op de weerkaarten. Boven de Noordzee waait het lekker door, maar van tijd tot tijd toch ook echt wel boven land. Donderdag is een, laten we maar zeggen, rustdag. Want dan komt er een hoge drukgebiedje voorbij. En dat zorgt ervoor dat de wind tijdelijk weg gaat vallen. Hier kunnen we dat mooi zien. De blauwe pijltjes die verdwijnen tijdelijk. Maar op vrijdag komt uiteindelijk de wind ook weer terug. Wat verder natuurlijk opviel in deze animatie is de hoeveelheid bewolking. Voor de zon is niet zoveel ruimte deze week. En dat hebben we als volgt uitgedrukt in de weerkaartjes. Grote windmolens. Er staat flink wat wind op de meeste dagen. Dat betekent dat de opbrengst van windenergie in vrijwel heel het land goed is. Dieper landinwaarts is dat natuurlijk wat minder. Kleine zonnetjes. Ja, bewolking overheerst over het algemeen. Het is wel zacht overigens deze dagen. Maar toch door de bewolking weinig ruimte voor de zon. Ook woensdag is zo'n dag waarbij er flink wat wind staat. Donderdag, dan valt juist de wind eventjes weg als dat hoge drukgebiedje passeert. Dan kan er net wat meer zon komen, met name in de kustgebieden. Maar op vrijdag trekt de wind opnieuw aan en is er weinig ruimte voor de zon. Dat kan wel eens een wisselvallige dag gaan worden. Kortom, wind speelt de boventoon deze week. Nog een fijne dag.